Matten de Moes is aan het zwemmen met zijn vrienden Hipke en Wipke. Een vreemd knientje wil ik meebadje, maar dat vinden Hipke en Wipke net goed. Matten komt uit het waterwaai. Hij gaat naar het knientje ta en vreegt. Look die meneer doen voor niet wat dogen niet, niet? Je mooie zak graag pleegje, maar als je mij in het feest niet zag. Waar bist je? Ik ben Matten de Moes. Ik ben Harke. Harke? Ja, ik ben hier uit Van Hoos. En ik ga mijn eigen zwembroek vergeten en nog een keer van mijn neefje zo. Maar ja, de broek is me wel wat te grut. Maar ik moet wel trainen. Trainen? Waar dat voor? Voor de Knienenboske zwemwedstrijden verzeld. Maar het is toch alleen maar de oude best nog mooi. Hé, wacht eens even. Toen is Harke de hutzwemmer. Ja. Echte Harke. Ja. Net hier ken het zo goed als die. Dat heb ik lezen thuis nog in de krant te lezen. Matten kent het nog net hoe uit. Dat weten Hipke en Wipke echt net. Oors zien ze het pleegjen wel in. Ineens beginnen Matten zijn eetjes te glinsteren. Hij had een heel mooi plan. Hipke! Wipke! Kom hier eens! De twee knietjes sjuggen nu voorop. Wat wil Matten maar die heel wieze knie, maar die gekke zwembroek aan. Maar ze binnen zo nieuwsgierig en rennen dochs maar op Matten ta. Dit is Harke, jongens. Ja, Harke Dropke. Harke, nee, Harke heet het. Nou, en hij wil graag met u zwemmen. Dat kan wel niet. Best wel net wezen, Matten. Die knie is allemaal heel oors het is. Nou, wat let uit. Hij is die zwembroek wil zien. Ja, hoor. Dat best dat kind net hier zwemmen. Het is een Dropke. Wacht je. Let hem eerst eens een keer muziekje. Goed? Nou, ja, toch. Hij moet het maar even proberen. Ja? Wipke en Hipke vinden het goed. Kunnen ze haast Harke uitlaatje als het op neer lieket. Ze gnuiven nou al. Maar dat pakt alles uit. Harke neemt een oorloop en zweeft een heel eind door de lucht. Gassie! Maar een prachtige doek komt er wel jel wie het mark. Maar grutte slagen zwemt Harke naar de orenkant en dan weer waarom. De bekjes van Wipke en Hipke vallen iepen. Dit is net weer. San Dropke knie. Maar San broek. En die kan zo het zwemmen? Nou, en? Kan hij zwemmen of niet? Ik ben een grote omkop van knie. Ik kan niet meer, Matten. Harke, die zocht er boven ons. Als u ziet. Ja, maar hij is net minder dan u. Hij is lang net minder. Hij is zelfs een beetje Nou zeg maar. knapper. Ja, hij is vol knapper. Ja. Wat is hier? Zullen we dan maar mogelijk een bootje? Ja. Ik bedoel, Harke en wij. Machine Ja. Dat willen ze wel. En even later lezen ze alle ger in het wetter. Harke leert Wipke en Hipke hoe ze hudder zwemmen kunnen. En hij leert Matten hoe er verder doeken moet. En net Ian denkt meer aan Harkes nuivere zwembroek. Of aan zijn zwarte stipjes op een kop. En als zo'n ei van de midden op hoe zo'n zillen, zei Harke. En nou alle jaren een ijskool. Is Ik trakteer je. IJskool, man. Fjouwer grote ijskoos voor fjouwer grote vriend. Ik ben lekker op. alles jouw. Morgen is Matten de Moes er weer. Nou maar lekker koesen. En morgen.